Jongeren moeten weer naar Facebook. Twitter rolt nu al nieuwe updates uit. En House Party gaat gamen. Dit is Kennis met Dennis, de social update waarin ik jou de social feitjes van afgelopen week voorhoud, zodat jij deze week weer helemaal up-to-date bent. Facebook wil jongeren toch echt weer dwingen terug te komen op het platform en daar hebben ze volgens hunzelf dan een geniaal idee voor, namelijk een videofeed speciaal voor tieners die LOL heet. Ja. Op die feed komen video's in verschillende categorieën zoals pranks, fails en video's die speciaal voor de tieners zijn uitgezocht. En dat moet er dus voor zorgen dat ze uren op Facebook filmpjes gaan kijken. De nieuwe feed wordt nu nog getest bij studenten in Amerika. Dus of en wanneer dit in Nederland komt, dat is nog maar de vraag. Nog een nieuwe update uit Facebookhoek, namelijk de nieuwe versie van Messenger is uitgerold. En hij is een stuk simpeler geworden. Er zijn namelijk nog maar 3 tabbladen. En de eerste is chats en daar kun je natuurlijk jouw chats gewoon terugvinden. De tweede is personen waarop je je vrienden kunt vinden en hun stories kunt bekijken. En de derde is ontdekken waar je bijvoorbeeld games en bedrijven kunt vinden. Niet dat je daarna gaat zoeken in Messenger. We hadden het er vorige week al over, maar de nieuwe versie van Twitter wordt nu al uitgerold. Naast de updates die we vorige week al bespraken, komt Twitter nu ook met ingeplande video's en meerdere foto's in één tweet via hun platform TweetDeck en komt er een beter analytics dashboard. Misschien ken je House Party wel, de app waarmee je met 8 personen maximaal een groepsvideochat kunt doen. Zij gaan nu eindelijk een verdienmodel aan de app toevoegen en dat is dat je kunt gamen binnen in de app. Ze hebben op dit moment de eerste game toegevoegd en dat is Heads Up, waarmee je binnen de groepschat met elkaar woorden kunt raden. En er komen ook nog wel meerdere games aan die hopelijk ook in Nederland beschikbaar zijn. En dat is voor hun ook de manier, omdat er ook betaalde versies zijn, om geld te gaan verdienen, aangezien zij geen advertenties draaien op het platform in tegenstelling tot andere social media platformen. En nog een paar updates. Instagram is kennelijk net zo nostalgisch als Facebook, want vanaf nu kun je daar ook herinneringen delen. Je kunt dan oude posts delen in je stories en dan krijg je een melding van of je kunt het vinden op een apart tabje. YouTube wordt nog verslavender, want je kunt nu door de video's heen swipen. En Facebook heeft al een tijdje niets gekopieerd, maar geen zorgen, daar zijn ze nu natuurlijk gewoon weer mee bezig. Je kon natuurlijk op Snapchat en op Instagram al via een QR-code vrienden toevoegen en dat heeft Facebook nu ook netjes. En dan nog dit. Er is een heuse complottheorie gaande als het gaat om de 10-year challenge. Men vraagt zich namelijk af of de 10-year challenge wel gewoon een leuke challenge is of dat Facebook er meer mee wil. Want Facebook zou er namelijk data mee kunnen ophalen om hun gezichtsherkenning van hun AI-tech te trainen. Dit was Kennis met Dennis alweer voor deze week. Volgende week ben ik er weer met de nieuwste social update.